Schaken is echt iets magisch. Vanaf dat je de eerste zet zet, zit je in een andere wereld. De magische wereld van het schaken. We zijn begonnen in mijn tuin en nu zitten we dus hier aan het Atomium op 1 jaar tijd. Ik ben daar heel fier op heel mijn team. Het doel is echt om van België een schaaknest te maken zoals dat eigenlijk al is van andere landen zoals India, nu heel hard booming, vroeger was dat Rusland. Mooie 130 deelnemers, volledig uitverkocht. Heel blij daarom en het is een heel leuke viering hier, ons 1-jarig bestaan van Chess & Mates.